Sally en Rijntje. They can eat hay there, but hey, it's a bit colder than yesterday. It's a bit rainy. Do you want to go inside? No, I have something for you. Just wait a moment. Hey. Silke, was zo filmen? Ja, zeker. Hi. Kom, ik heb wat leuks. Ja. What's that? En het is vol in. Oei. Zullen die hinders het leuk vinden? Ja, ik denk eerst nog een beetje spannend. Ja, dat denk ik. Ik ben benieuwd. Ja, Het is wel echt super grappig. ja, vind ik. Daar ben ik mee gesteld. Echt super fout. Nou, ik ben benieuwd. Insta je eruit? Ja. Goed, good. Joeke? Wat is het op? Wat is het op? Wat is het op? Nou. Nou. Rijntje. Kun je wel eten? Oh ja. Kom. Dat is een lekker kopje. Belle, Boukje, Lomke, Sally en Rijntje. Zit er maar even. Oké, eng.
Volgens mij vindt ze het wel leuk. Ja, dat denk ik. Goed keurt. Ja. Dat is ik niet, hè? Nee. Slagen? Ja, volgens mij wel. Dat doe ik, hè? Nou, wat gezellig. Oh. Zou ik bellen? Bellen vind ik een beetje eng. Dat is zo belangrijk. Nee, bellen door nog gaan. Ik ben even de was. Reisje en Yveske. En daar komt hij voor. Mooi de wattel. Nou, reisje. Reisje. Ik denk dat je eens die reactie hebben. Reisje, kom. Hallo? Hallo? Ik vind het wel best. Wat is? En Daisy. En Glendy. Kom maar. Hij is wat lekker groot als je. Kleine vindt het spannendst.
Doe dan? Te eng. Ja. Oh. Doe het heel blauw. Ik hoop het. Nou, Geslaagd. mooi taaier aanrijden nog dat ze. Joker. Bella left and front Blomke and behind Boukje. Yveske en Rijsie. Why?